nota bene dan. De Willem Barents naar de Poolzee. De Willem Ruis naar Peru. De Themis naar Curaçao. De Rotterdam naar de States. De Kieldrecht naar Bombay. De Hoogland naar Tanger. De Van Linschoten naar China. De Dinteldijk naar de Bermuda's. De Ares naar Antofagasta. Tabé, goede reis, vaarwel. Houd je roer recht, vaar op goed kompas. Trek je kielzog langs de Keerkring en de Evenaar, over datumgrens en meridiaan. Vaar door tropen en ijszee, verschroeid, bevroren, worstel met de oceaan. Kom behouden thuis en ga weer. Vaar, vaarwel. Soms ontmoeten ze elkaar, op de Atlantische Oceaan, in de Pacific, in de Chinese Zee, in de Rode, de Zwarte, de Gele Zee, op de Mississippi of op de benedenloop van de Niger. Goeie reis, Oranje Fontein. Goeie reis en bedankt, Papendrecht. Goeie wacht. Verre vuurtorens en lichtende havens, ships that pass in the night. Groetende vrienden aan vreemde kusten. In de kaartenkamer zetten de officieren hun bestek uit. Navigare necessis. Er moet gevaren worden. Over spiegelgladde zeeën, vreedzaam als een kindervijver. Onder dreigende luchten en in onheilspellend kolkend water moet gevaren worden. Vaarwel, Gaasterkerk, Lemsterkerk, Lutterkerk, vaarwel. Varend schip is een fabriek op zee. Machines zwoegen, mensen werken, motoren sloven, mannen zweten. Op de Arendsdijk bij Bremen, op de Chilua bij Yokohama. Varen is werken op zee.
Varen is leven op het water. Eind van een werkdag in de Caribische Zee. Rustpauze in de baai van Bonin. En schaften in de straat Sunda. Eet ze, Helena, op weg naar Paramaribo. Amintas bij Haifa. Asila bij Santiago de Cuba. Aardbol 2,5 maal meer water dan land. En in duizenden jaren heeft de mens op zee leren leven. Comfortabel leven. Passagiers spelen op de Johan van Oldenbarneveld in de Rode Zee. Op de Tegelberg op de Atlantische Oceaan. Tussen twee werelddelen. Of ze rusten dicht bij de Azoren op de Diogenes. Of ver van Holland op de golven van de Tasmanzee. Overstekend wild, boven en onder de waterspiegel, exotische vriend of weerbarstige jachtbuit van de varende weggebruikers.